Toen moet je zitten wat koer je afnemen. Kom sal hy my hier afneem. Dat zijn niet lief. Ja, is dat zij waar die café is? Die juweliersplek meer nog. Waarom is die zit nou? Wat is jij nou? Sien, dis hier, verhuis. De maker jullie niet verhuis. Nee, dis nie. Iemand anders wil dit. Daardie kandelaarblake. Wat er een? Blake Sandra gemaak. Neem sy batterie. Okay, Animal, what do you want to do? Waar staat het? Hier, Oh, nee, ik zie het. Wat zei die mensen? Was jullie er niet actief geweest? en hy is in die huis. Oh. Nou, nou kleindochters daar, sy kleindochter is parapleeg. Nee, sy is nie parapleeg, sy is seker net met parapleeg. Sy het hoofstom. Hoofstom, maar sy het net so stom en hier is die twee dus sy gaan en sy swem so na haar eie rekord geslaan. Dus het met die arms wat markeert. Net een arm. Net een arm. Wat net so stomp is. Ander stomp is twee. Sy het daar aangehaal. En sy swem en sy ry. Sy doen daar, sy sit aan die ry daar. Sy prachtig wat dat is serie gedoen. Zo anders is alles normaal. Ja, sy kan net nie hoor, sy is heeltemal dood. Ons is doofstomp op nog. Ja, nee, daar kan, maar sy kan netjies. Daar is een ding wat sy gedoen het. As jy hom so kyk, dan dink jy sy is daai skildery. Ja, jy dink sy skildery. As jy so ver is, jy dink dit is 'n skildery. Uitgewerk. Ja. En hij is uitgewerkt. Ook een mooi sit die fotograaf wil afneem. Ja, hij stelt zijn camera's aan. Hij stelt ook heel anders aan wat hij doet. Ja, hij is gevraagd om koffie of Wat thee of kerel? iets. Jij weet wel zoals voor die koffie of thee. Kijk, Ario, jij is gelukkig. Jij hebt net je kniestukken gevallen. Ario is onder de bus geland. Ach, hoe Nee, vet. jy is van lekker daar nie. Dat ik mijn brulstukje gevallen. Ek was ook wacht, ek het gesien aan van jou. Sien? Nou voor jullie rij. Ja, je zegt, toen was getafel gedekt. En die huis. Ja. Al mijn ongelukken gebeuren in die huis. Het is niet in de badkamer, de deur is dat hier. Maar wie ik loop en aan, die is al weer haastig. Ik ga sit af en ik breek mijn toontje. Dit klein toontje. Het is net toen ons daai koppeltjes recht gemaakt hebben. Maar het toontje het ik toen opgebandaged en ik begin nou mooi word. Boetie en ons gaan teel daar die tweede koppeltje badkamer. En ik is op mijn knieën daar en ik gee aan die teels en smeer. En ik gee aan en ik draai so om. Je hoor net breken in 3 plekken af, diezelfde uit toontje. Staat er net zo blauw af. En 3 plekken. En 3 plekken. En ik heb daar af op mijn mama de apteek te geven voor mij soort bandage. Die maakte hij was blauw tot hier. Diezelfde toontje. Nee, dokter zei je kan niet. Wat doe je, oude En broekie? helm dan? Huh? Wat doe je, broekie? Wat wil een helm maken? Nee, ik weet niet. Nee, hij... Nee, maar schat, jij zegt wel wat. Wil je wel iets drinken? Oh, Nee, nee, dank dan u. lachen hier, jongen. Oh, ze tot Kijk, zo'n eerst dag hier, oude zie. lachen hier. Hier staan een Mount Fletcher, maar het lijkt amper soos bokshandsken. Hé, Die is schrik. mijne. Maar je weet dat het allemaal wat van mijn flits afkomt, schrik immers. Dat is Ja. allemaal wat vertraagd. Hoe zullen we dat zien? Onleesbaar. Hoe zullen we dat zien? Nee, maar waar is de schrik? Ik kan... Nee, het is baie klein. Oh ja, Dit nee, is van net die. Maar dat is een lang spoel van. ja. Kies het nie, maar daai meisie kan wel mee. Dis 'n netjie so stuk. Ja, dan sy sit hier. Hoor je zo, die lampie, wat is hij anders dan die een wat hier hangt, wat ons aan? Dis dieselfde. Is maar dieselfde. Net batterye. Hoor jy Ja, wat hoeveel daai? batterijen vat hij? 2. Maar ek dink 4 batterye. Hy het klaar maas en klaar.
Ja, ek het dit vir ekstra. Jy's hom nie, maar daai man het 'n mooi kamera daar en hom gaan kyk môre. Ja. Die battery het sy genoeg geld gehad. Sy Vir my net. Daar was pas. O, julle gaan genoeg gehad. sy spoel sy rekorder